Staan hier bij Thibaut Nijs, U23, gaat Thibaut een van de kandidaten toch, mag ik zeggen? Hè? Goh, misschien wel. Ik denk dat ik de afgelopen weken wel een aantal mooie dingen heb laten zien. Dus ik ga automatisch wel bij de favorieten genoemd worden. Maar dat maakt het niet gemakkelijker vandaag, denk ik. Ik denk dat het een hele, heel moeilijke wedstrijd zal worden. Er staan een aantal grote ploegen aan de start met heel veel renners. Dus het gaat heel moeilijk te controleren zijn. Maar ik voel me eigenlijk goed en ik ga gewoon mijn best doen. Dus dat zien we wel. Wat betreft het parcours, staat je aan? Ja, absoluut, absoluut. Ik kan hier zeker mijn ding doen, denk ik. Ik ken de streek door en door. Dus ja, ik kijk er wel naar uit. Waar valt de beslissing? Geen idee. Kampioenschap kan altijd heel raar lopen. Kan de eerste ronde een groep vertrekken die we nooit meer terugzien. Of het kan gewoon gesloten blijven tot helemaal op het einde. Ik denk dat ik heel attent ga moeten zijn. En ja, het gevaar kan overal om de hoek. Ik zie helemaal geen stress. Nee, dat helemaal niet. Dat helemaal niet. Er moet niks? Er moet niks. Dat ik nu win of niet vandaag, dat gaat mijn seizoen niet maken of kraken, denk ik. Dus ik ga gewoon mijn best doen. Alles wat er nog bij komt is bonus. De focus ligt op de cross. Wat heeft papa Sven u vandaag meegegeven? Buiten uw boterhammen. Nee, die heb ik zelf gemaakt. Maar ja, dat een wedstrijd is waar je heel attent moet zijn. Hè. Dat er heel veel naar mij gaat gekeken worden. Dat het heel moeilijk zal zijn om hier ruimte te krijgen. En dat niemand met mij naar de finish wil rijden, denk ik. Dus, het gaat, en als we in sprinten naar de finish gaan, wie vrees je? Ik heb geen idee. Ik weet ook niet wie dat er eigenlijk allemaal aan de start staat. Ik heb nog niet te goed bekeken. Er zitten een aantal hele goede mannen zit nog in Tour de l'Avenir ook. Dus ik weet het eigenlijk niet. Ik denk dat ik gewoon van mijn eigen sterkte ga moeten uitgaan en niet te veel rekening ga moeten houden met anderen. Oké, succes. Dank u wel.